Voor de allerlaatste keer opende zaterdag het Oda-klooster haar deuren. Nog 1 keer kon het pand worden bezichtigd en werd de laatste inboedel van de hand gedaan. Ook zuster Angelique, de laatste van de Ursulinnen die vorig jaar uit Venray vertrok, keerde nog eenmaal terug naar de vertrouwde stek en de Mersloze weg. Een beetje weemoed? Oh, heel weinig eigenlijk. Ja, een beetje, maar dat is dan ook alles. Nee, het is goed geweest. En we gaan ook gewoon goed door op onze nieuwe stek. Ja, het is jammer dat je die tuin niet meer hebt en zo. En ook de contacten verder in Venray en met de parochie, die waren heel prettig en inspirerend. En het is jammer dat voorbij is. Hoe kijkt u persoonlijk terug op uw tijd in Venray? Dat was een hele goede tijd. Hele goede tijd. Het was ook wel eens, ja, net zoals het hele leven is, ups en downs. En zusters moeten toch op een of andere manier verzorgd worden en moeten ook verhuizen. Omdat het niet meer gaat hier, zelfstandig. Ja, dat zijn dan toch soms wel eens pijnlijke momenten. En natuurlijk is er ook het gemeenschapsleven wat ook ups en downs kent. Ja, dat is het reële leven eigenlijk. Hè? Nog 1 keer vandaag de laatste herinnering aan hier. Zeker, het is geweldig dat er toch nog mensen op af zijn gekomen die na die verkoop die er al geweest is, waar ze met rijen voor de deur stonden, dat ze toch nog even komen kijken en sommigen slaan dan toch nog hun slag. Dus dat is dan wel grappig, vind ik. Ja, vorige week stonden ze tot de parkeerplaats, continu. We hadden zelfs externe bewaking moesten we inhuren, want we konden maximaal maar 75 mensen in het gebouw handelen. De verkoop was ons primaire doel, want we moeten leeg opleveren. En de belangstelling was dermate groot dat we gewoon overweldigd waren in alle opzichten. En de behoefte van de mensen was met name om verder te kijken als alleen de benedenetage. We wilden graag het hele klooster zien en ook de tuin. Woensdag wisselt het pand van eigenaar. En we hebben het verkocht aan een projectontwikkelaar met een soort sociaal motief. Het sociale motief, dat is dat het bedoeld is voor mensen uit Venray als een soort doorstroming van jong en oud. Dat zijn hele positieve plannen, vind ik. Want ja, er is zoveel woningnood en mensen willen toch uit hun grotere huizen. Nou, hier moet volgens de plannen iets komen van kleinere behuizing. Dus dat is heel gunstig eigenlijk. Daar ben ik wel blij mee, ja. Samen met Villa Romana gaat ontwikkelaar Steenvlinder de verbouwing van het klooster verzorgen.